17, 3 points, 3 punten. De 9, Jackson, 2 punten. 9, 0 points, 9, 5 punten. De 15, Romanati, 1 punt. 16, 1 point, 5 punten. En de 25, Jackie 1 punten voor de goalvriendin uit Noord-Holden. 25, 0 points. Zo, dames en heren, ja, spektakel hier vandaag in Bijham. Je hebt die grote kerels helemaal niet nodig. Geweldige wedstrijd, Lucas Finaga, hij staat er alweer klaar voor met stand nummer 50 in de 16, ook alweer klaar staan Richard Geijer. We zien met 10 Jan de Vries. Mag hier voor Nederland de goal uit het vuur gaan halen samen met Mika Meijer. Onderin met stand nummer 22. De 21 van Jordan Dubenaar. En naast hem broertje lief Enzo Dubenaar. De beide mannen van Dubenaar dus hier in actie. Nou, het is een hele familie. De Dubenaar. Jordan Dubenaar, oud-Europees kampioen in die 125e C-klasse. Daar heeft Romano Hubbel nu nog naar Amerika van. Dan gaan we weer weg, Finagen, heel goed weg, Lucas Finagen. Het is Jordan Dubenaar aan de weerkant. Lucas Finagen. Finagen die met de gang is voor Jordan Dubenaar. Dan is de Richard Geijer, Jan de Vries langs die buitenkant. Kan hij naar de derde plaats komen? Jan de Vries, de man uit Jibba. En daar zit dat niet aan mij en Meijer in vooraf. In de volgende bocht. Dubenaar naar de leiding. Jordan Dubenaar aan de leiding. Finagen op die tweede plaats. Finagen trok zich weer terug. Finagen nu naar de leiding toe. Finagen langs bij Dubenaar. Geweldig de berg hier hoor. Jongen, wat een mooie weg voor deze man. En daar komt ja, Jano, hou hem vast jongen. Jano de Vries, die komt wel de luid. Kom Jano. En dan Mika Meijer naar voren. Jano de Vries op die tweede plaats. Als we de laatste ronde in gaan, Dubenaar in de blok mee. Wat fout van Dubenaar? Dubenaar, dan gaat de Vries over de mee van Finagen tweede. Dan de 16. De 3. We hebben nog een balbedrijfje. Oh, Mika Meijer, wat Jan maar zegt. Mika Meijer onderuit. De punten 21, Jordan Dubenaar. 5 punten. 21, 5 punten, 21, 5 points. De 5 van Lucas Finagen. 4 punten, 5, 4 points, 4 punten. Van Jano de Vries, 3 punten, 10, 3 points, 10, 3 punten. De 16, Richard Geijer.